Hallo, ik ben Wilma. Fijn dat u weer kijkt naar een vervolgvideo van een uitleg van een door mij ontworpen item. Mijn expertise is handwerken, niet filmen, maar ik doe mijn best. Excuses voor het soms wegvallen of onduidelijk zien van het beeld. Mocht u vragen hebben over deze uitleg, neem via mijn website contact met me op. Succes! We gaan het tweede filmpje uitleggen van de top van de handmof. We hebben al 2 toeren gebreid. Er is al een kleur toegevoegd bij het eerste filmpje. En nu wil ik laten zien hoe je verder breidt en vervolgens ook steken bijmaakt. Volgens het telpatroon. Naalden worden weer teruggeschoven. Draden over de achterste draad heen gelegd. Donkere draad heb ik over mijn linker wijsvinger. We gaan de derde naald breien. Dat is nog alleen met wit, maar we maken er wel een steek bij aan de voor- en de achterkant van de naald. De eerste steek is grijs of donker. En de tweede en derde steek, want er wordt er eentje bij gemaakt. En dat kan door middel van voor- en achterin insteken van, in dit geval de tweede steek, om er een bij te maken. Dus een keer achterin steken en de volgende keer voorin steken. Vervolgens de naald uitbreiden met wit, in dit geval de lichte kleur, en we nemen de donkere kleur al wevend mee. Nogmaals, excuus dat ik af en toe uit beeld ben. En de donkere draad meenemen die over de wijsvinger legt, dat doe je door middel van de ene keer onder de grijze draad steken, de draad steken en de andere keer er overheen. Onder de grijs en er overheen. En zo gaat het om en om. Dan wordt het automatisch meegewerkt. Laatste steek. Deze keer wordt het weer door middel van voorin en achterin insteken gemeerderd. Laatste steek is grijs. Meerdering doe je steeds met de tweede steek of de één na laatste steek. We draaien het weer om, schuiven de draad op de juiste plek en de naalden weer terug. Voorste naald wordt weer helemaal teruggeschoven. Het gaat een beetje stroef, ondanks dat dit toch een goede las heeft bij de naald en de draad. Dat hij toch af en toe stroef gaat, maar dat is meestal met de eerste naald. En de andere wordt bijgehaald. Nu neem ik het dwarslusje op. Dat is ook een meerdering. En dat is de meerdering die wij adviseren. Omdat er steeds met de lichte kleur de steek bijgemaakt moet worden. Pakken we ook het lichte dwarslusje op. Die breien we vervolgens verdraaid recht. Breien we weer alle steken wit en we nemen de naald mee. Excuses voor de mobiele telefoon. Melding doorgeven. We zijn bij de laatste steek. Nemen het dwarslusje op. Zetten die op de naald, en breien die vervolgens verdraaid recht. En het laatste steek is weer grijs of donker. Dit telpatroon is de laatste en de eerste steek steeds donker. En gemeerderd worden wordt er
de tweede steek of de ene laatste steek. En geadviseerd wordt om het dwarslusje dan te pakken. Goed dubbel vouwen. Draden waar we niet meer breien goed wegleggen. De draad waar we wel weer breien gaan over de achterste naald heen. We gaan nu naar de derde toer. Weer een steek bijmaken. En 7 steken donker. 2 steken licht. 7 steken donker. 2 steken licht. En de eerste en de laatste steek uiteraard donker. Kijk, zoals je ziet gaat het nu wat soepeler, omdat wij al een aantal toeren gebreid hebben. Donkere steek over de wijsvinger en de lichtere draad. Daar slaan we gewoon mee om. Ik steek meerdere met de lichte kleur. Nu gaan we 7 steken donker doen. Dan weven we de lichte draad mee. Dan doen we vervolgens om en om gewoon een steek breien. En dan de tweede steek draad om de naald slaan. Ik zal het even langzaam voordoen. Insteken, lichte draad om de naald, de donkere draad om de naald, lichte draad terug en dan de donkere draad doorhalen. Dan weer een steek gewoon breien en dan weer door middel van het lichte draad omslaan, donkere draad, lichte draad terug en doorhalen. Zo weef je automatisch de lichte draad mee. 7 steken grijs. We zijn bij de laatste witte steek, maar nu moeten er 2 witte worden. Dus dat wordt weer een meerdering. Van het dwarslusje op te pakken, op de naald zetten en verdraaid rechtbreien. En naast is weer donker. Weer draaien. Steken, schuiven, achterste naald doortrekken, zodat de steek op de draad komen te staan. Eerste steek weer grijs, donker. Dwarslusje oppakken, op de linker naald zetten en verdraaid recht breien.
dan is de windsteek bijgemaakt. Vervolgens 9. De donkere kleur, weer de witte draad meeweven. Zo breidt u het patroon volgens het telpatroon helemaal uit. Aan de zijkant wordt er steeds een steek bijgemaakt met de lichte kleur. Zoals het telpatroon ook aangeeft. Dat telpatroon heeft u bij mij kunnen aanschaffen. De Handmade Studio, zowel digitaal kunt u hem bij me kopen als in mijn studio. In mijn studio kunt u ook terecht, wilt u het uitgelegd krijgen, mondeling uitgelegd krijgen. In mijn handwerkcafé kunt u terecht voor het eventueel ter plekke te leren hoe u deze handboek breidt. Ik zie u graag in de volgende video voor de duim en de vingers of in mijn studio. Tot dan!